Ik dacht dat ik wist wat monsters waren. Als klein meisje dacht ik dat ze mysterieuze schaduwen waren die zich verscholen achter mijn hangende kleren, onder mijn bed, in het bos. Ze waren een aanwezigheid die ik achter me kon voelen, die dichter naar me toe kwamen terwijl ik in de gloed van de ondergaande zon van school naar huis liep. Ik wist niet hoe ik het gevoel moest omschrijven, maar ik wist gewoon dat ze er op de een of andere manier waren. Mijn lichaam kon ze voelen, kon het gevaar voelen, net zoals je huid prikt voordat er een hand op je nietsvermoedende schouder wordt gelegd. Het moment dat je beseft dat het doordringende gevoel dat je had wordt veroorzaakt door ogen die zich van achter een verwilderde struik in je achterhoofd boren. Maar dan draai je om en zijn de ogen weg. Ik herinner me het gevoel van oneffen grond waarop ik mijn dunne enkels verdraaide terwijl ik steeds sneller over het grindpad liep dat naar mijn huis leidde en de wegrijdende schoolbus wolken uitlaatgassen achter me de lucht in blies. De schaduw in het bos danste terwijl de zon door de boomtakken scheen en mijn schaduw doemde dreigend op als een dier dat op het punt stond om aan te vallen. Ik haalde diep adem en telde tot 10. Ik kneep mijn ogen stevig dicht en zette het op een rennen. Elke dag rende ik over dat afgelegen pad. In de verte leek mijn huis steeds verder weg te raken in plaats van dichterbij te komen. Ik schopte met mijn gimpen graspollen, steentjes en stof omhoog terwijl ik een wedstrijdje hield tegen iets. Wat daar ook was en zat toe te kijken, op mij zat te wachten. Dan struikelde ik over mijn veters, strompelde het stoepje op en liet me in de hartelijke omhelzing van mijn vader vallen. Zijn adem voelde warm in mijn oor terwijl hij fluisterde, ik heb je, ik heb je. Hij greep met zijn handen in mijn haar, mijn longen prikten doordat ik zo diep inademde. Mijn hart bonkte terwijl er een woord in me opkwam, veiligheid. Dat dacht ik althans. Eigenlijk hoor je stapje voor stapje te leren angst te hebben. Een geleidelijke overgang van de kerstman in het winkelcentrum naar de boeman onder het bed. Van de 18-plus films die je van de oppas mocht kijken naar de man in een auto met getinte ramen en een stationair draaiende motor die net iets te lang naar je kijkt terwijl je in de schemering over de stoep loopt. Je ziet hem vanuit je ooghoeken langzaam dichterbij komen. Voelt je hartslag stijgen van je borstkas naar je keel en naar het plekje achter je ogen. Het is een leerproces. Een voortdurende ontwikkeling van de ene vermeende dreiging naar de volgende, waarbij elk volgend ding op steeds realistischer wijze gevaarlijker is dan het vorige. Maar dat gold niet voor mij. Voor mij sloeg het concept angst toe met een kracht die mijn puberlichaam nog nooit had meegemaakt. Een kracht die zo verstikkend was dat ademen pijn deed. En op dat moment, het moment dat het toesloeg, besefte ik dat monsters zich niet in het bos verstoppen. Ze zijn geen schaduwen tussen de bomen of onzichtbare dingen die zich in donkere hoeken schuilhouden. Nee, de echte monsters bewegen zich in het volle zicht voort. Ik was 12 jaar toen die schaduwen gestalte begonnen te krijgen. Een gezicht begonnen te vormen en minder een spookverschijning waren, maar concreter werden. Echter, toen ik begon te beseffen dat de monsters zich misschien tussen ons ophielden, en ik leerde om één monster in het bijzonder boven alle anderen te vrezen.